Vrouwen hebben 6 keer vaker dan mannen te maken met seksueel, psychologisch en lichamelijk geweld. Op 25 november gaat de 16-daagse internationale campagne Zonta says no to violence against women van start. Op de Maasboulevard zijn als onderdeel van deze campagne vlaggen opgehangen om aandacht te vragen voor geweld tegen vrouwen. Deze vlaggen hebben wij op laten hangen omdat wij aandacht vragen om geweld tegen vrouwen en meisjes te stoppen. En we hopen dat mensen dus met ons meedoen en ze hier achter scharen. Huiselijk geweld komt vaker voor dan veel mensen denken. Slachtoffers kunnen hulp krijgen bij onder andere Vier. Zij zijn druk bezig met het realiseren van een gloednieuwe locatie voor de regio Rotterdam-Rijnmond. De Veilige Veste is een plek voor meisjes, jonge vrouwen die te maken hebben gehad met geweld. Die we hier een veilig onderkomen bieden. Hier kom je in een appartement waar een meisje of een vrouw tijdelijk opgevangen kan worden. Nou, dit is de woonkamer, je zag net al de keuken. Hier een badkamer. Het probleem met huiselijk geweld is, wat je niet ziet, dat is er niet. Dus het probleem is dat we de omvang ervan onderschatten. Maar als je kijkt naar het aantal dodelijke slachtoffers, vrouwelijke slachtoffers van huiselijk geweld, dan is dat groot, veel te groot. We hebben nog echt heel veel te doen. Bij Vier zitten niet alleen slachtoffers van huiselijk geweld, maar ook van mensenhandel. Zo ook de 24-jarige Kate, die 9 maanden geleden binnenkwam op de crisisopvang. Sinds 6 maanden woont zij op de mensenhandelgroep. We zijn op mijn groep van Vier. Hier woon ik. En hier zit ik al 6 maanden. Ik woon op de OMM-groep, dat is een mensenhandelgroep. Omdat ik te maken heb gehad met gedwongen prostitutie, ik moest werken voor hem, zeg maar. Kate werd op 9-jarige leeftijd uit huis geplaatst en werd als tiener slachtoffer van een pooier. Toen ze op zichzelf ging wonen, ging het weer mis. Ik voelde me alleen, waardoor ik verkeerde dingen weer ging doen. En zoals een verkeerd vriendje, is niet de eerste keer trouwens. En dat hij sloeg mij. Het gaat nu veel beter met Kate. Zij doet een opleiding tot ervaringsdeskundige. Wat ik heb meegemaakt is, je bent maar een nummertje. Mijn droombaan is jongeren, ouders en kinderen helpen wat ik zelf heb meegemaakt. Naar hun luisteren en laten zien van dat kinderen ook belangrijk zijn. En niet alleen maar de mening van jeugdzorg of wat dan ook. Gewoon vanuit je hart met hun gaan praten. En mijn ervaring delen, zodat hun niet zo ver komen als ik ben geweest. Het thema huiselijk geweld, hoe we dat bij de kop kunnen vatten, moeten we beginnen het open te maken, zichtbaar te maken. Hoe eerder je erbij bent, hoe beter. En doen wat nodig is. Tegelijkertijd. Dus een integrale, holistische manier van behandelen en aanpakken. Op 25 november is het Orange Day en zullen er verschillende plekken in de stad oranje kleuren. Nou, oranje staat voor hoop en het staat ook voor het begin van een nieuwe dag. Een dag met een hoopvolle toekomst dat er op een dag geen geweld meer is tegen vrouwen en meisjes.